Vrouwen die in Ljouwt efter de ruiten zitten, werk je vaak onder schrijnende omstandigheden. Uitbuiting, minder huisvesting, lange dagen, vaak maar voor een paar tientjes per klant. Dat komt omdat er geen gedegen regeljouwing is. De ChristenUnie en de PvdA willen dit nou aanpakken. Wat wij vooral willen doen is betere omstandigheden voor deze vrouwen creëren. Wij weten ook wel dat we dit niet de wereld uit kunnen helpen, maar we kunnen wel zorgen dat we de vrouwen beter aan de voorkant voorlichten. Dat we dus niet achteraf mensenhandel constateren, slechte omstandigheden. Dat kan allemaal vooraf. Danny Sesseler is een van de 4 exploitanten in Ljouwt die een vergunning had om kamers te verhuren om prostituees. Hij is het net eens met de kritiek van de PvdA en de ChristenUnie. Omdat de ChristenUnie, voor mijn gevoel, misschien uit geloofsovertuiging per definitie al tegen prostitutie is. Dus ja, ik zie het zo, als je een vegetariër vlees laat keuren, ik zeg, ja, dan krijg je ook een vertekend beeld. Als de mensen eens gewoon eens een keer met een open vizier hier naar kijken en vanaf de andere kant dingen gaan bekijken, dan zullen ze zien dat het hier in Leeuwarden reuze meevalt en dat de dingen hier best wel heel goed voor elkaar zijn. Zond het bordeelverbod, zo'n 20 jaar bepalen gemeenten zelfs haar prostitutiebeleid. En dat smiet grote verschillen op wat wol en wat net mij. Ze moeten de prostituees in Green zo'n allerhande strange eersten voldwaan voordat ze efter de ruiten zitten mijen. Er worden allerlei regeltjes opgeworpen en de meiden moeten aan allerlei regels voldoen. Ze moeten allerlei inschrijvingen hebben, maar uiteindelijk bandt dat het vrouwenhandelverhaal waar het uiteindelijk om gaat niet uit. Het is alleen maar een schijnwerkelijkheid. De ChristenUnie en de PvdA willen zo gauw als mogelijk een beeld krijgen van hoeveel vrouwen in Ljouwt werken. Het lijkt nu dat het komen en gaan is van vrouwen, dat het een ongeregeld zootje is. En wat ons betreft ga je nu eerst reguleren en kijken met wie hebben we hier te maken. In kwarten zal de Friese politiek op beziet naar Grains om te zien hoe ze het daar aanpakken.